ik weet ook nog dat het heel mooi weer het moment dat ze de Westerkerk binnenkwam. Dat weer een fantastisch moment. Dat weer echt even, daar gaat iets hoe je heen. En Willem-Alexander natuurlijk, ook in zijn uniform. Dat is ook heel indrukwekkend. En dat lijkt in Argentijnse families nog moeilijker als bij ons. Dus dat weer een heel hard gelach voor Maxima. En dat weer heel moeilijk, dat weer echt moeilijk. En ja, dan zullen we dus even dat moment van die Argentijnse muziek, die tango-muziek eigenlijk. En dat ze dan heel ontroerd is, maar volgens mij, ik heel het land weer ontroerd. Want dat weer wel even het moment. Die leent ze niet vaak uit. Hij is al wel een paar keer te zien geweest op het Loo en in de Nieuwe Kerk. Maar ja, je moet dat aan haar vragen. En zij besluit of ze dat wel of niet doet. Dus ja, we waren ongelooflijk blij dat ze ja zei.